De KNVB en de gemeente hier in Jedde besletten om de wedstrijd aan de eind van de middag te houden. Omdat jongs ik de start is van Serious Request in Ljouwert en er dus een protepolitie-inzet nodig is. Maar na protesten van supporters is de wedstrijd nou toch jongs. Maar inmiddels zegt zowel Cambuur als Utrecht toe met extra stewards te komen. Zodat dat een betere garantie is voor veiligheid. Dat is heel belangrijk, want ik denk dat de meeste supporters nu wel gewoon aanwezig kunnen zijn bij hun club. Ons aan kunnen moedigen en dat ze nu niet andere verplichtingen hebben waardoor ze niet aanwezig zouden kunnen zijn. En ik denk dat dat voor de spelers ook een groot verschil maakt. Dus een vol stadion? Ja, daar ga ik wel vanuit. Ja. Jedder hier in de Cambuur supporters zal lulk west door het betierde tijdstip van de wedstrijd dat ze zelfs bij Kronen vast zien hoestien hebben. Ik kan heus wel tegen een stootje, maar je moet niet mijn buren, mijn familie op zo'n manier tegemoet treden. Ik ben altijd bereid voor discussie. Ik heb ze weer uitgenodigd, ze zijn niet eens gekomen. We praten open met elkaar, maar het beïnvloedt mijn besluiten absoluut niet. Ik beslis in het publiek belang en niet onder druk van acties. De verwachting is nou dat 2 sokkergrutte evenementen op 1 juni, de bekerwedstrijd en het glazen hoes op het Zeiloon, net voor veiligheidsrisico's zwartje zullen. Ja, dat gaat gewoon echt lukken. Want ik reken op dat iedereen juist beide feesten fantastisch vindt. Voetbal moet een feest zijn. Heel Nederland kijkt ook naar Serious Request. Dus ik denk dat het fantastisch samen gaat. Ik begrijp inderdaad dat dat de nodige mensen vergt in de stad. Hè. Je hebt 2 grote evenementen in Leeuwarden. Maar als je een grote stad bent en wilt blijven, en zijn met name, ook richting toekomst van culturele hoofdstad, moet dat gewoon kunnen. Cambuur supporters gedragen zich de laatste jaren gewoon hartstikke goed. Dus dik in orde.